Welkom bij Do-It-Zelf Ideeën. In deze video ga ik jullie laten zien hoe je zo'n klein haartje zelf kan vouwen. Je kan ze in verschillende groottes maken en je kan ze dan bijvoorbeeld op een kaart plakken en er dan iets insteken, een bon of zo, of wat geld voor iemands verjaardag. Je hoeft ze daarvoor zelfs niet op een kaart te plakken, je kan ze ook gewoon zo cadeau doen. Wat heb je ervoor nodig? Je hebt oftewel een A4 of een A5 blad nodig. Afhankelijk van de grootte die je wil voor je hartje. Ik ga het jullie laten zien met het grootste blad. Eerst vouw je de linkeronderhoek naar boven toe. Druk de vouw goed plat. Vouw je blad dan weer open en doe hetzelfde aan de tegenoverliggende kant. Vouw je blad opnieuw open en vouw dan de korte zijde naar boven toe, tot aan de vouw. Normaal gezien zit daar dan een vouw in de vorm van een V. Vouw dan je blad weer open en duw dan de vouwen naar binnen. Je doet het langs de punt. En dan krijg je zo'n grote driehoek. Zo ziet het eruit. Je kan erin kijken en de andere kant is dan toe. Komt dan samen in een punt. De rechthoek daarbovenaan, die vouw je dubbel. Vouw dan je hele vorm dubbel. Je krijgt dan een vouw tot aan de punt. Neem de twee flapjes van je driehoek aan de binnenkant en vouw die naar de punt bovenaan. Je doet het met de twee flapjes. Dit is het resultaat. En dan ga ik de linker- en rechterkant van mijn figuur ook naar de middenlijn toevouwen. Dan draai je de vorm om en vouw je de bovenste driehoek naar beneden. Dan neem je het flapje dat naar boven steekt, beide flapjes, en die vouw je schuin naar onderen. Zo krijg je dan de hartjesvorm. De flapjes hier, die vouw ik nog om. En die steek ik dan hier tussen, in deze vouw. Zo is dan de achterkant en zo dan de voorkant eruit. Dan draai je je vorm om. Je neemt de rechteronderhoek en die vouw je ook naar de middenlijn. Net zoals de linkeronderhoek. Dan is je hartje klaar. Het is ook heel leuk om zowel een groot als een klein hart te maken. Dan kan je het kleine in het grote schuiven. Dan krijg je een tweekleurig hart. Je kan het hartje ook als hanger gebruiken. Je hebt dan gewoon een stukje draad nodig.
Je haalt de flapjes er zo weer uit, steekt de draad er dan onder. En dan steek je de flapjes terug. Zo kan je hart ergens aanhangen. Dat kan als decoratie zijn, maar ook aan een cadeautje bijvoorbeeld. Ik hoop dat jullie het niet te moeilijk vonden en dat jullie het een leuke video vonden. Geef me een thumbs up als dat het geval was en vergeet niet de andere origami video's op het kanaal te bekijken. Tot volgende keer bij een volgende video van Do It Self Ideeën.